Dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij de nieuwe Sprookjesboomshow. Ga lekker zitten. Ook in de lekker plaats. Ook alle papa's en mama's, ga lekker zitten. Doe je telefoon weg en dan gaan we beginnen met de nieuwe Sprookjesboomshow. En heren, mag ik een heel groot applaus, maar niet te hard, voor de grote Wolverinnie! Ezel? Het kapje weg! De grote Wolverinnie! Ja, maar Ezel? Het kapje, je bent te vroeg! Zwaai even naar het publiek. Hallo allemaal. Hallo. Maar Ezel, ik ben nou toch aan de beurt? Ja. Ja, maar je komt nog net Wolf aan. Ja. We kunnen toch niet allebei tegelijk? Dames en heren, jongens en meisjes, mag ik een groot applaus voor de grote Wolverinnie en zijn liefdallige assistente, Roodkapje! Applaus! Lachen!
applaus. Ik, de grote Wolverini, ga voor u een fantastische goocheltruc doen. Met mijn smakelijke... Huh? Zakelijke assistente Roetkapje. Maar, Wolf? Wolverini. Wolverini? Ja, dat is mijn shownaam. Ik doe een goochelact. Oh, nou goed. Meneer Wolverini? Ja? Wat moet ik dan doen? Niks. Gewoon je smakelijke zelf zijn. Dames en heren, jongens en meisjes. Ik heb hier een touw. Oh. En dat is niet zomaar een touw. Nee, dat is een goocheltouw. En met dat touw ga ik jou vastbinden. Ah, wat? Geleerd van Hans Horloge. Maar, hoe gaat die truc dan? Nou, gewoon, ik bind je vast. Oh, ja, en dan? En dan? Ja. Roetkapje romane? Wat? Roetkapje parade. Ja, nou goed, ik bind je vast, Roetkapje, dan goochel ik je weer los. Ja, ik kan niet alles vertellen, want dan is het niet meer leuk. En heb jij die truc wel eens eerder gedaan? Nee, ik bedoel dat er niks mis kan gaan. Nee, ik heb elk kookboek, goochelboek, gelezen en bestudeerd. Het is echt hartstikke leuk. En er kan dus helemaal niks fout gaan. Nou, hooguit dat je een beetje te warm wordt. Wat? Nee, helemaal niks, Roetkapje. Kom, ga dan maar klaarstaan. Het publiek wil ook dat ik je vast ben, toch? Nee. Jawel! Mara! Ja? Wat is dan mijn shownaam? Jouw shownaam? Ja. Ja, mijn shownaam, ja. Ja, net als jij. Ja, de grote Wolverini en zijn fantastische assistenten. Beetje. Dat is mijn shownaam. Nou, iemand in het publiek heeft iemand een idee voor een shownaam van Roetkapje. Wel? Oeh, dat is een goeie. Roetkapje! Nee, dat vind ik helemaal niet leuk. Niet? Nee, ik zat zelf meer te denken aan, Roodstapje. Roodstapje? Ja, Roodstapje, ja. Ja, omdat ik heel erg goed kan dansen. Oh, jij ook? Ja, precies. Ik had eigenlijk voor vandaag een dansje voorbereid. En dat wilde ik eigenlijk nu even doen. Een dansje? Ja. Nee, Roodkapje, daar is nu echt geen tijd voor. Niet, maar nee. Jullie willen toch heel graag mijn dansje zien? Ja! Nou, ik weet het niet hoor. Jawel. Ja, en Wolf, ik zat zo te denken. Ja. Als ik dan eerst mijn dansje doe... Nou, dan mag je me daarna vastbinden met je goocheltuig. Echt waar? Echt waar. Ja, vooruit dan maar, Roetkapje. Kom maar op met die dans. Nou, dan gaan we dansen. Dansen? Ja, we. Ja, en iedereen gaat meedoen, toch? Gaan we maar staan. Roetkapje, dat is dan echt mogelijk. Ja, nee, ik heb honger. Nee, iedereen gaat al staan en jij moet ook meedoen. Kom nou, Wolf. Ga allemaal maar staan. Ik doe het voor Koli. Dansen is zo leuk. Ik word er altijd vrolijk van. Het is ook echt niet moeilijk. Ik weet zeker dat je kan. Dus zwaai wat met je armen en je benen. Doe de rest. Ik doe niet mee hoor. Je hoeft ook echt niet bang te zijn dat jij het soms verpest. Ik doe het één keer voor. En dan zul je ook snel zien. Van dansen word je vrolijk en we hebben. Komt ie! Tik, snap, spring en stop. Buik vooruit en rondjes. Stop! Spring and stop! Buik vooruit!
kalten Rund. Wir drehen Hick, Stopp, Spring und Stopp. Deine Knie und wir treffen. Hick, Stopp, Spring und Stopp. Sei bereit, ey, ruhig. Wir drehen Hick, Stopp, Spring und Stopp. Deine Knie und wir treffen. Gott, ihr freut mich nicht von das. Ich freue mich nicht von das. Danke, wir haben mich geschult. Was haben wir denn nun? Don't for yourself, my lost grote Wolverine. Succes! Wat heb je gedacht? Ik heb deze truc nog helemaal niet. Zeg, rood. Hapje, we gaan je heden. Maak me los! Maak me los! Zeg, rood, hapje, we gaan je heden. Maak me los! Wat is dat nou voor een lawaai? Wat doe je? Ik ben aan het goochelen, dat zie je toch? Nog, je lijkt meer op een... Ik ben de grote Wolverini. Wolverini? Ja, ik doe een goochelact. Het wil nog niet echt lukken zo te zien. Nee, ik zit tijdelijk even zonder assistentie, moet ik eerlijk zeggen. Maar heks, zou jij me niet los willen maken? Ik peins er niet over. Ik heb al de hele dag last van die poppenkast van jullie. Oh, ik ben zo moe van die... Die sprookjes, bonjour. Maar heksie, peksie. Ik kan je toch helpen? Ik kan het weer stilmaken. Oh? Ja, in mijn volgende goochelact goochel ik het publiek weg. Ja. Wat? Hoe dan? Dat is gewoon een hele moeilijke goocheltruc, maar heel doeltreffend. Ja, werkt altijd. Heb ik genoeg geleerd van Frans Kazan. Ja, want als ik het publiek weggoochel, is er geen publiek. En zonder publiek geen goochelshow. En zonder show kan jij lekker slapen. Nou, ik vertrouw er nog niet helemaal op, maar... vooruit. Ja, kom maar. Draaien. Ja, goed hier. Zo. En nou stil jij. Ja. Zo. Ga maar hoor. Bent. Ga maar lekker slapen, hè. Dag, heks. Dag. Triste. Oh, nee. Wat heb ik nou gezegd? Nou moet ik jullie weggoochelen, maar ja, dat kan ik natuurlijk helemaal niet. Nee, ik zei maar wat. Ik moest nog iets. Oh, wat moet ik nou toch doen als heks erachter komt dat ik jullie helemaal niet weg kan goochelen? Ja, dan zwijt er wat. Wacht eens even. Dames en heren, zou u misschien vrijwillig de zaal willen verlaten? Nee. Ja, maar de rest van de show is toch niks aan, joh. Nee, het hoogtepunt is al geweest. Meneer, hoe heet u? Marcel, als u nou even opstaat en alvast wegloopt, de rest volgt vanzelf. We zijn aan het filmen. Ja, iedereen achter Marcel aan. Doe maar. Oké. Hey, mijn wolf. Kijk, je ben je niet. Ja, hey, wat is het nou? Ik wil... ook nog optreden? En wat heb jij daar voorbereid, lekker geitenboutje? Ik heb toevallig een hele goede mop. Ja. Een mop? Ja, een mop, ja. Maar daar zit toch niemand op te wachten? Jawel, toch? Ja. Ja. Goed, één mop en daarna allemaal wieberen. Ja, afgesproken? Ja. Ja, precies, dank u wel. Dames en heren, Geintje Benjamin. Hallo, hallo allemaal! Niet zo hard! Anders wordt heks wakker. Oh, sorry. Hallo allemaal! Niet lang. Komt-ie. Waarom vliegt heks op een bezem? Omdat... een stofzuiger te zwaar is. Hoor nu weer, dames en heren. Wacht, ik vertel het nog een keer. Waarom vliegt een heks zo
Nee, heks, wacht even. Nee, dit was de laatste keer. Maar ik wil stilte. Nee, ik kan het uitleggen. Hocus pocus Pilatus zicht. De bek van Wolf, die is nu dicht. Wat een rust, wat een stilte, wat heerlijk. Jullie wil ik ook niet meer horen. Allemaal stil. Hey, Heksie-Peksie. Doe je toch mee aan de sprookjesboomshow, wat leuk. Nou, doe echt niet mee aan die poppenkast, blah. Maar je hebt toch net een bek van Wolf dichtgetoverd? Ja, ik persoonlijk vond het echt een wereldact. Zeg, zal ik je alles even opnieuw aankondigen? Dames en heren, jongens en meisjes, mag ik een heel groot applaus voor Heksie-Peksie met... Hoe heet je act eigenlijk? De stilte-act. Oh, de stilte-act. Oh, gesproken spinnenpoten. De muil van de ezel is gesloten. Oh. Eindelijk rust. IJssel! Alles goed? Nee? Oh, jongens en meisjes, wat is er nou gebeurd met IJssel? Hij heeft een heks getoverd? Ja. Maar wat heeft ze dan gedaan? Hij heeft zijn mond dichtgetoverd? Ja. Oh nee zeg! Dat is echt een ramp! Oh, wat verschrikkelijk! Maar wacht eventjes. Wat doen we ook weer altijd bij rampen? Drie keer stampen! Drie keer stampen, precies! Maar stampen jullie wel allemaal mee dan? Ga maar staan hoor, en stamp maar heel hard mee! Goed zo! Gaan we! Stampen, stampen, stampen! Drie keer moet je stampen! Stampen, stampen, stampen! De paardje komt meteen! Wie heeft vaker nog wil zingen, help bij alle rampen! Stampen, stampen, stampen! De vaakje komt altijd meteen als we stampen. Ja. Dat is gek. Waar zou die nou zijn? Misschien, misschien moeten we hem even roepen. Ja, is dat een goed idee? Ja. Ik tel tot drie en dan roepen we allemaal heel hard. Vaakje. 1, 2, 3. Vaakje. Ik ga hem wel even zoeken. Ja, dat is een goed idee. Misschien is hij de weg wel kwijt. Dat kan zomaar gebeuren. Vaakie. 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 Hé, hey, hallo allemaal. Mijn opkomst was een grapje. Kijk maar achter je op het trapje. Hallo allemaal. Wat een ongevulde zaal. Voor mijn hulp. Bij alle rampen hoeft hij slechts drie keer te stappen. Hé, maar dat is raar. Kom dit keer aan. Zie ik niemand op het podium staan. Oh, dat is gek. Oh, ik heb jullie gewaarschuwd. Wat was dat allemaal voor gestamp? Oh, ik werd er wakker van. Dat kan toch niet? Ik zei toch dat ik stilte wou. Het, nu is het klaar. Iedereen in het huis vindt dit naar. Oh, en wat wou jij daar dan aan doen? Mislukte tulpfluitist. Ik doe mijn vrienden graag een gunst. Want hek, ook ik beheers de toverkunst. Heksie peksie Pilatus snot. De man van heks is nu op slag. Poef! Zo, mijn werk is nu gedaan. Ik kan weer naar huis toe gaan. Nee. Nog één truc. Voor de lol. Dames en heren, de dansende toverkol!
niks. Die deed gewoon toch weer de sprookjesboom zo. Oh, die wilde natuurlijk gewoon de uitact hebben. Oh, wat een stinker. Nou, geef Hek nog even een heel groot applaus. Hij heeft het prachtig gedaan, vind ik wel. Maar, dames en heren, jongens en meisjes, ik heb een beetje slecht nieuws. De sprookjesboomshow is jammer genoeg ten einde. Oh, echt? Het is afgelopen, ja, Roodkapje. Zijn we al bij het einde? Wat jammer nou! Ja, hey, maar misschien is het wel leuk om nog even een spetterend eindlied te doen. Ja, het sprookjesboomlied! Oh, wat leuk! Oh, met alle drie handen in de lijn. Kom allemaal naar voren, doe je armen in de lucht. En zwaai je mee! Oh. Er was eens een sprookjesboom. Een hele grote sprookjesboom. Er was eens een sprookjesboom. In het sprookjesbos. En zing allemaal maar mee, daar komt ie. Er was eens een. Een hele grote. Ja, er was eens een. Wow. In het sprookjesbos. En dan mogen alle papa's en mama's in de maat gaan klappen en alle kinderen heel hoog springen. Ja. Er was eens een sprookjesbos. Een hele grote sprookjesbos. Er was eens een sprookjesbos. In het sprookjesbos. Zing maar mee. Er was eens een.